Siemi. Ik ben Kefas Ben Juda. Welkom op mijn YouTube kanaal. Ik ben geïnspireerd door de geest van Tatanzambe om video's te plaatsen met betreft de Bantu spiritualiteit en identiteit. En ik wil beginnen met een goed beeld te creëren van wie Adam was. Vandaar dat ik deze video ook heb getiteld The Revealed Image of Elohim. Voordat ik begin wil ik alle Bantu families groeten over de hele wereld. Ik groet jullie in de naam van onze vader Tatanzambe Yamanzulu en onze redder Isaiah Congo. Ik groet Jonathan Silomo, Siemi, de groeten van mijn kant. Ik groet Massia, en groetjes ook van mijn kant hier vanuit deze kant van de wereld, namelijk Europa. Ik wil gaan kijken naar het beeld van Jezus om ons een goed beeld te geven. Ik bedoel het beeld van Adam, zodat wij een goede beeldvorming hebben in onze ziel, in ons geest, wie hij was. Wie was Adam in zijn voorkomen? Hoe zag hij eruit? Dit zal ons moeten helpen om de psychologische minderwaardigheidscomplex die de blanke man in onze geest heeft geplant en gecultiveerd en onderhouden voor zoveel honderden jaren af te breken, moeten wij opnieuw leren vanuit de Bijbel wie wij zijn, wie Adam was, wie onze voorvaders waren, zodat wij onze erfenis en onze identiteit, onze Bantunes opnieuw kunnen claimen, zodat wij kunnen wandelen in onze erfenis. Dat is heel belangrijk. Niet te vergeten. Er is heel veel schade gedaan. En als we kijken naar dit beeld van Adam. We zien hier een aantal dieren. En edomitisch uitziende, laten we gewoon zeggen. En een blanke man. En in alle beeldmaterialen die wij zien betreft het uiterlijk van Adam. De eerste Mutu, de eerste mens. Is die altijd verbeeld als een blanke man. En de vraag is, waarom is dat zo? En een secundaire vraag is, klopt dat beeld? Klopt dat beeld wat wij sinds ons jeugd, sinds zoveel honderden jaren zien? Nou, dit beeld heeft natuurlijk bijgedragen in het vormen van een bepaald beeld van een God, van de goddelijkheid. Want als we zeggen dat Adam is geschapen naar het beeld van God, en als we dan kijken naar Adam, dan zien we in principe een beeld van God, en dat beeld is blank. Zo is het ons gepresenteerd. Dus we zullen kijken vanuit de Bijbel of dit beeld correspondeert en collaboreert met wat de Bijbel zegt, een aantal teksten en natuurlijk de geschiedenis. Nou, ben jij al ontwaakt in de Bantu-identiteit, dan weet jij dat het beeld van de blanke Jezus is het beeld van César Borgia. Het was paus Alexander VI die opdracht gaf aan Leonardo da Vinci om het beeld van Jezus opnieuw uit te vinden. En deze paus Alexander VI gaf zijn zoon César Borgia als model voor dat beeld. En dat beeld werd gemaakt en gepromoot. En dat is het beeld van Jezus die vele mensen kennen. Het is het beeld van César Borgia. Voor die tijden
was algemeen bekend dat Jezus een Ethiopisch uiterlijk had. Hij was een bruine man met wollig haar. Zo, laten we eens verder gaan. De council, daar beginnen we even in. De council wil zeggen de raad. Het zegt in Genesis 1 vers 26. Laat ons mensen maken naar ons beeld en gelijkenis. Nou, als je kijkt daar, het zegt hier, laat ons. Nou, de vraag is dan, wie is de ons hier? Laat ons, vanuit de christelijke traditie, is er aangenomen dat wanneer hier gesproken wordt over de ons, dat het spreekt over de drie-eenheid, de Vader, de Zoon en de Heilige Geest. Maar als de Vader, de Zoon en de Heilige Geest één persoon is, zoals de christelijke traditie leert, is één persoon, dus dan heeft God dus in dit gesprek een gesprek met zichzelf, een beraadslaging met zichzelf. Ja, dat kan. Maar een raad bestaat altijd uit meerdere personen. Het bestaat uit een persoon die beraadslaagt met andere personen buiten zichzelf. Dus andere personen dan zichzelf. Dus het wil zeggen, het is de persoon misschien die de vergadering bijeenroept. En je hebt andere mensen die deelnemen of deel zijn van dat vergadering. Dus al zou God in persoon, laten we zeggen vanuit de christelijke traditie, Vader, Zoon en de Heilige Geest als één persoon een raad samenbrengen, dan zou dat raad nog steeds moeten bestaan uit andere mensen of andere persoonlijkheden, entiteiten die daar deel aan nemen. Zo, laat ons in zijn grammatica, ook vanuit het Hebreeuws, spreekt in feite over een groep. Een groep van hemelse wezen, God en hemelse wezen, Tatan Zambe en andere geesten, die samenkomen en beraadslagen. En zij zeggen, laat ons mensen maken naar ons beeld en gelijkenis. En dan zien we dat het woord vervolgens zegt in Genesis 2. En God formeerde de mens van de stof van de aardbodem en blies in zijn neus de levensadem in. En de mens werd een levende ziel. He became. Hij werd een levende ziel. Zo, zijn lichaam was geformeerd door God. Maar de beraadslaging was van een raad. Zie je dat? Zo, de raad kwam samen. Zo, en dit raad, als we de tekst goed lezen, zij dragen een overeenkomende beeld. Ja? Want zij zeggen, laat ons mensen maken naar ons beeld. Nou, dat ons is God, inclusief andere hemelse wezens die deel uitmaken van zijn raad. Zij zeggen ons, zo die wezens dragen dus ook in een bepaalde zin een beeld dat overeenkomstig is met het beeld dat God draagt. Zo, en zij besluiten, maar God vormt. Zie je, want dit zegt, en Tatan Zambe formeerde de man van de stof der aarde en blies in zijn neus de levensadem en zo werd de mens een levende ziel. Zo, de mens werd een levende ziel.
Zie je dat? En dat is heel belangrijk om te begrijpen. Het zegt niet de mens werd een mens. Begrijp je? Maar het zegt de mens die God formeerde. Zie je? Die God formeerde van de stof der aarde, werd een levende ziel. Zo, die tempel die hij formeerde, dat lichaam wat hij formeerde van de stof. Zie, er is kracht in stof. Er is kracht, dat is een mystery. Er is kracht in stof. Zo, dat tempel die hij formeerde van de stof der aarde. Ja. Op het moment dat hij dat tempel gereed had, blies hij nu zijn levensadem, de nefesh. De nefesh, hij blies het in zijn neusgaten. En de mens werd een levende ziel. Ja, een levende ziel. Niet een mens, maar een levende ziel. Halleluja. Nou, als we deze psalmen lezen. Ja, deze psalmen, die praten iets meer over de council, de raad. Laten we daar eens even naar kijken. Laten we beginnen met... laten we beginnen met Psalm 82, vers 1. Als we naar Psalm 82, vers 1 gaan. Deze tekst wordt vaak gebruikt, maar om andere redenen. Ik lees vanuit de King James. Als jij een andere Bijbelvertaling hebt, kan je dat natuurlijk gewoon opzoeken. Maar ik lees standaard vanuit de King James. Al spreek ik in het Nederlands, lees ik alsnog uit de King James. Vers 1. God standeth in the congregation of the mighty. He judged among the gods. Okay? So, hij staat in de congregation, dat is in de raad, of in de samenkomst. So, hij staat in de samenkomst of in de vergadering van de machtigen. Nou, dit woord machtigen in het Hebreeuws is dat Elohim. So, wat je dan hebt is Elohim, Zambe, Elohim staat in de vergadering van de Elohim. Zie je dat? Zo, er zijn hemelse wezens die ook worden aangeduid als Elohim. Want Elohim is niet is een naamwoord dat wordt gebruikt ook voor andere hemelse wezens. Ja, los van God. Het kan in sommige teksten duidt het naar God, in andere teksten duidt het naar andere hemelse wezens. Maar God staat dus in de raad. Elohim staat in de raad van de Elohim. En hij oordeelt onder de Elohim. Zie je dat? Dus in deze vers alleen, in vers 1, hebben we 3 keer het woord Elohim in de grondtekst. Als je me niet gelooft, dan heb ik hier de Bijbel search tool. Dan pakken we diezelfde psalm. Psalm 82. Oké. Klikken we hier. En dan zien we hier de transliteratie. En hier het Hebreeuws. En deze rechts zie je het Hebreeuws. Links zie je de transliteratie. Nou, zie je hoe het begint hier. Het is een Elohim, zien we hier. Ja, dat is 1. En dan zie je hier de mighty, ook vertaald als El. Dat is de afkorting voor Elohim. Wat betekent ook machtig. Elohim, machtig goden. En El, wat ook wordt gebruikt voor God. Of machtige of sterken, leiders, etc. Prinsen. Dus God, Elohim. En hier afkorting van El, wat wordt gebruikt voor afkorting van Elohim, El. Het gebruikt voor machtigen of goden, andere goden of God. En dan heb je hier weer Elohim. Zie je? En Elohim is meervoud.
Ja, dus zou je dat in het eenvoud zeggen, dat is het Eloha. Maar hier is het Elohim, meervoud. El is ook weer een enkelvoudige vorm voor might of machtige, of een prins, van sterke. Afkorting ook voor een god. Zo, de tekst is dan heel simpel. Het zegt dan, God staat in de raad van de goden, van de machtigen, en hij oordeelt onder de goden. Oké? Hij oordeelt onder de goden. Nou, de andere tekst is Psalm 89, vers 6 en 7. Dan pakken we die even bij. Vers 6 en 7. Hier. Voor wie in de hemelen kan vergeleken worden tot Tatanzambi? Wie onder de zonen van de machtigen kan vergeleken worden met Tatanzambi, met de Heer, met God? En dan zegt het hier Elohim. Ja? Elohim is greatly to be feared. Elohim is te vrezen of is geducht. Hij is te vrezen in de vergadering, dat is de raad van de heiligen. En geëerd te worden of geprezen te worden van al deze die rondom hem zijn. Oké, nou goed. We gaan opnieuw even hier. Hè, want wat is dit woord hier? Saints, heiligen. Elohim. Wat is dit woord hier? Mighty. Onder de zonen van de machtigen. Zie je dat? Het is onder de zonen van God. Dat is wat het zou moeten zijn. Onder de zonen van God zou het moeten zeggen. Pak even wat was het? Nee, is niet deze. Oké. Nou, verkeerd geschreven. Oké, nou pakken we even dezelfde vers. For who in the skies above, wie in de hemel boven, kan vergeleken worden met Tatanzambi, met Yahweh. Who is like the Lord among the heavenly beings? Zie je dat? Zo, die engelen hier, wat zegt the sons of the mighty. Hier in de Septuagint wordt gezegd heavenly beings. Zie je? Heavenly beings. In the council of the holy ones, God is greatly fit. So deze heavenly beings, oké, nemen deel in de raad van God. En dat noemen ze de raad van de heiligen, de raad van de Elohim. Zo, in de raad van de Elohim, God, de Allerhoogste, daarom zeggen we Tatanzambe Yamanzulu, Aumpungu, God de Allerhoogste, Aumpungu, de Allermachtigste, hij is te vrezen en geducht in de raad van de Elohim. Daarom zegt het in vers 8, wie is gelijk aan Tatanzambe Aumpungu, aan God de Almachtige? Wie is gelijk aan hem? Ja?
Simpel. Nou, simpel. Maar begrijp je? Vers 6. Oké. Nou, hier opnieuw. Who in heaven can be compared unto the Lord, Yahweh? Tatanzambe. Who among the sons, zie je dat? Bene, Bana, van de mighty, zie je dat? Heb je weer dat woord El, wat een afkorting is voor Elohim en voor goden. Oké. Zo, de zonen van God, of Bene El, Bana ja Elimo. Bana, Bene, Ben, El, Bana ja Elimo. Kinderen van Elohim, of kinderen van de machtige. Oké. Oh, vers 7. Laten we vers 7 ook doen. Vers 7. Hier, zie je? God, zie je dat? God, El. Zelf God wordt El genoemd. Dus de afkorting El, Alef, Lamech, zie je? Alef en Lamech, El, wordt ook gebruikt voor God. Net als Elohim wordt ook de afkorting El gebruikt voor God. Om te duiden naar God. So, God, El, is greatly to be feared. In the assembly, Sode. Dat is een mystery waar ik andere keer zal delen. Het is een profetisch mystery voor deze die profetisch zijn. Wacht op deze video over Sode. Het is een geheim dat jouw inzicht en de profetische dimensies breder zal openen. Zie er naar uit. Zo. De raad, Sode. Heel belangrijk, Sode. Sode spreekt over een intieme, vertrouwelijke kring. Niet iedereen kan in deze assembly, in deze vergadering of raad komen. Want Sode, als we daarop klikken, even snel misschien, dan zie je hier counsel, familiar conversation. Zo, het is een intieme, kijk hier, intimacy with God. Zie je? Intimacy with God. A circle of familiar friends. Zo alleen de meest intieme hemelse wezens die rondom Gods troon zijn, nemen deel van deze raad, deze assembly, Sode. Niet iedereen komt daar, maar het is gereserveerd voor de meest heilige wezens die een meest intieme relatie hebben met Tatanzambe, die deelnemen aan zijn raad. En zij die zijn beeld dragen. Ja, zij die zijn beeld dragen. Oké, ook hemelse wezens ook, die zijn beeld dragen. Die nemen deel aan deze assembly, deze vergadering. Sode. Oké, goed. Ik zal nogmaals lezen. For who in heaven can be compared unto the Lord? Wie in de hemel kan vergeleken worden met Tatanzambe, met de Heere? Wie onder de machtigen van El, wie onder de zonen van El, de zonen van God, kan vergeleken worden met Tatanzambe? Begrijp je? Want Elohim is greatly to be feared. Hij is boven alles gevrezen in de vergadering van de heiligen, van de Bene Elimo, Banaya Elimo, zonen van Elohim, van God. Zo, daarom zie je nu dat laat ons mensen maken naar ons beeld en gelijkenis. Er was een raad die samenkwam om dit te bespreken, maar het was God die uiteindelijk de mens formeerde.
Want alleen Hij is de createur, de schepper. Hij beraadslaagt, maar wanneer het komt op de daad van creatie, dan is Hij het die de creatie vervult. Daarom zegt het, en God, hoewel Hij beraadslaagde met de hemelse raad, de hemelse wezens, Hij nu verrichtte de daad en Hij vormde de mens. En hij werd een levende ziel. Ja, Job 1 en Job 2 zou je ook kunnen lezen voor jezelf. Nou, let us, zoals we hebben gezien, praat over de High Council. De Hoge Raad, de Zode in de hemel. De Zode van de hemel, de Hoge Raad van de hemel. En dan zien we dat de mens was geschapen in de similitude of gelijkenis van Elimo, van Elohim en van de Hoge Raad. Want als de Hoge Raad samen met God, met Tatanzambe zeggen, laat ons maken, dan suggereert dat al dat zij even als wij, omdat wij geschapen zijn naar datzelfde beeld van Tatanzambe. Ja, dus de hemelse raad, wij dragen niet alleen het beeld van Elimo, van Elohim, van Tatanzambe, maar ook het beeld waaruit deze hemelse raad, deze hoge hemelse raad uit bestaat. Is een mystery. Halleluja, om het te begrijpen. Heavenly beings, halleluja. Dat is wat het zegt. In Psalm 8 vers 5 zegt het dat de mens was created a little lower than the Elohim. Het zegt niet dan de engelen. In de meeste vertalingen zegt het engelen. Maar als je naar de grondtekst gaat, dan zegt het Elohim. Zo, de mens was iets lager geschapen dan de Elohim. Nou, wie waren die Elohim? Wie waren die Elohim? Die Elohim was het raad van de hemel. Weet je nog? Dat ze zegt, heavenly beings. Laten we even teruggaan. Hier. God is greatly to be feared in the assembly of the saints of the and to be had in reverence of all that are vers 6 moeten we lezen. For who in the heaven can be compared unto the Lord? Who among the sons of Elohim can be likened unto the Lord? Ja, dat is 1. En dan hier, the O Lord God of hosts, who is a strong Lord like unto thee, or to thy faithfulness around about thee. Zie je? Dus het praat over dat host, de heerscharen van de hemel. En dan praat het over the sons of the Elohim, of the mighty one. Ja, nou, deze sons zijn heavenly beings, zoals we had gelezen in die andere tekst. Zijn heavenly beings, ofwel hemelse wezens. Hemelse wezens. Zo, wij zijn, de mens is created a little lower, hij is iets lager geschapen dan de Elohim, dan die hemelse wezens die deel uitmaken van Gods raad. Dan die hemelse wezens die deel uitmaken van Gods raad. Traditioneel werd altijd gezegd dat de mens iets lager geschapen is dan engelen. Maar vanuit de grondtekst en door brede studies zul je zien dat het woord engelen is als ware het woord Elohim. Elohim. En het hemelse raad, het hoge hemelse raad, bestaat uit de wezens, hemelse wezens, die Elohim worden genoemd. En Elohim is niet alleen een woord dat wordt gebruikt voor God. Het
Het is niet een uniek naamwoord voor God alleen. Maar ook die hemelse wezens die deel uitmaken van zijn hoge raad worden Elohim genoemd. Zo, de mens is iets lager geschapen dan de Elohim. Niet dan de engelen, maar dan de Elohim. Hemelse wezens die deel uitmaken van zijn raad. Zo, Adam was een zoon van Elimo, zoon van Elohim, zoon van God, zoon van Tatanzambi. Adam. Ja, zo. En hij is geschapen naar het beeld van de Elohim. Hij is geschapen naar het beeld van de Elohim. Zoals we het beeld van de Elohim kunnen achterhalen, dan zullen we de voorkomen van Adam, de geopenbaarde voorkomen, de actuele voorkomen, de historische, bijbels correcte voorkomen van Adam achterhalen. Door simpel te kijken naar wat is het beeld van de Elohim. En kunnen we het terugvinden in de Bijbel. Daar gaan we naar kijken. Ja. En nou, Adam dan, als de zoon van Elohim, van de Elohim Elimo, was geschapen om deel te nemen aan de familie van God. Aan de hemelse familie. En zelf een plaats te hebben in de hemelse raad. Oh, ja, begrijp je dat? Want hij was geschapen naar hun beeld. Naar de beeld van de Elohim. Zo, hij was niet alleen geschapen om een zoon van God te zijn, zoals we hebben gelezen in Psalm 89, the sons of the mighty, the sons of Elohim, de zonen van de machtige of de zonen van Elohim. Net als Adam was een zoon van Elohim, volgens Lucas 3:38. Geschapen een zoon van Elohim. In hun beeld, in de beeld van de Elohim, van de hemelse raad. En was bedoeld om ook een zetel te hebben in dat hemelse raad. Ja. Maar omdat hij op aarde moest opereren, was hij iets lager gecreëerd. Iets lager dan de Elohim, de hemelse wezens, die deel uitmaken van Gods raad. Maar hij was nog steeds bedoeld om deel te zijn van Gods hemelse familie. En zijn heerschappij op aarde te vertegenwoordigen. De heerschappij van hemel op aarde. Zie je dat? Dus de hemel beraadslaagt en zei: laat ons heerschappij expanderen. En laat het zo zijn dat wat op hemel is, op aarde zal zijn. En daarom, als wanneer wij bidden voor onze Vader gebed, zeggen we: uw koninkrijk komen en uw wil geschieden, zoals het is in de hemel op aarde. Zo, het is altijd de wil geweest van Tatanzambe om een vertegenwoordiging te hebben op aarde. Dan wordt het gezegd: de hemel is de hemelen van de Heere. Maar de aarde heeft hij aan de mensenkinderen gegeven ter bewoning. Ja, God is een God die een koninkrijk vestigt. En op het moment dat hij Adam schiep, gaf hij hem heerschappij, een koninklijk gezag over de gehele creatie van de aardse gewesten. Zie je dat? Zo, democratie heeft niks te maken met God, maar koninklijk autoriteit, koninklijke regering, dat is goddelijk. Oké. Nou, de image, ja, wanneer wij praten over de image, ja, het beeld, in het Engels image, is een representatie, ja, een representation in het Engels, is een representatie, het is een exact likeness, een exacte gelijkenis, overeenkomst, ja, een exacte gelijkenis en overeenkomst. Dat is wat de definitie is van image.
ofwel beeld. Person strikingly like another person. Iemand die exact lijkt op een ander persoon. Zo, Adam was in alle aspecten het beeld van Elohim, wat hij leek op hem. Als je hem zag, zag je dus het beeld van een gelijkenis van de zoon. Nee, een gelijkenis van de vader is te zien bij de zoon. Vaak wanneer zelfs hier op aarde een man een kind verwekt, wordt er gezegd, goh, dat kind lijkt op jou. Dus dat kind heeft een gelijkenis dat overeenkomstig is met jouw uiterlijk. Daarom zeggen we dat kind lijkt op jou. Het is niet jou, maar hij lijkt op jou. Dus er zijn overeenkomsten die gelijkend zijn. Het gezicht, de neus, de oren, mond, huidkleur, haren, etc. Zo, Adam werd geschapen en hij leek op God. Want dat was de hele intentie. Hij zei, hij moet op ons lijken. En het is niet alleen iets geestelijks. Veel mensen zouden zeggen, ja, dat beeld is geestelijk. Heeft niks te maken met een kleur. Maar dat is om ons af te leiden. Het is echt om ons gedachten niet te focussen op racistische opvattingen die scheiding brengen. Maar God deelt inderdaad wel met een kleur. We zullen daar later op ingaan. Maar Adam werd geschapen naar de exacte gelijkenis van God. In zijn fysiek, in zijn mentale capaciteit en in zijn geest. Gelijk ook God geest is. Amen. En omdat God geest is, wil dat niet betekenen dat hij geen lichaam heeft. Hij is geest, ja. Maar er zijn ook geestelijke lichamen. Oké? God wordt omschreven met de hand, met benen, met een hoofd, met een lichaam. Zittend, staand, armen uitgestrekt, etc. Hij is geest, maar hij heeft wel een lichaam. Zoals Paulus zegt in 1 Korinthe 15. Er zijn aardse lichamen en hemelse lichamen. Geestelijke lichamen en stoffelijke lichamen. Elk lichaam met zijn eigen glorie. Ja, toen Jezus opstond, stond hij op met een verheerlijke lichaam. En dat lichaam is een geestelijk lichaam, maar tegelijkertijd ook fysiek. Want hij kan materialiseren en dematerialiseren en heen en weer gaan tussen verschillende dimensies. Hij is opgestaan dus. En los van dat, we zien in de Bijbel dat Elia werd opgenomen met zijn fysieke lichaam en getransformeerd. Ook zien we dat voor Elia hadden we Henoch, die werd opgenomen met zijn fysieke lichaam en getransformeerd. Er zijn geestelijke wezens in de hemel. Ze zijn niet lichaamloos, ze bezitten een lichaam. God zelf heeft een geestelijk lichaam. De engelen hebben een geestelijk lichaam. De hemelse wezens van Gods raad hebben hemelse lichamen. Dus alle bewoners in de hemel hebben een hemelse lichaam. Alleen de mensen die zijn gestorven en hun stoffelijke lichaam is vergaan, zij wachten nog op de opstanding. En dan zal ook bij de opstanding hun lichaam getransformeerd worden. En zal hun ziel en lichaam weer verenigd worden. Zo, God heeft een lichaam. Nog een definitie. A person strikingly like another person. Iemand die strikt echt op een andere lijkt. Zoals een zoon die lijkt op zijn vader. Oké. En dan zegt het from the dust of the ground. Van de stof der aarde schiep hij Elohim Tatanzambe Adam. Van de stof der aarde. Nou, aarde is normaal gesproken van een donkere kleur, wat ze noemen hue. Hue, wat wil zeggen kleur. Hue. Ja? Dus aarde is van een donkere hue, donkere kleur. Oké. Ja,
The soil of the ground has a color. Ja, zo de grond van de aarde heeft een kleur. En de kleur is donker, is of dark hue. Ja? En dat indiceert dat de eerste human, zo'n woordspelling daar, hè? Human was een man van melanin, een persoon van melanin. Oké. Alleen als we naar het geografische gebied kijken waar de Hof van Eden was, dan vinden we de Hof van Eden gelokaliseerd in Afrika. Zeker in die tijden, en vandaag ook, weten we dat Afrika verschrikkelijk heet is. Mesopotamië was dat hele gebied, dat hele gebied van Hof van Eden. Het is niet alleen Mesopotamië, maar het gaat in tot noorden, oosten van Afrika. Dus het is een heel groot gebied. En het was een heet gebied. Afrika is nog steeds een heet gebied. Waar mensen zonder melanin in die hitte niet kunnen overleven. Zo, gebaseerd alleen op dat geografische feit, moeten we toch kunnen concluderen dat deze Adam, die geschapen was van de stof der aarde, van dat donkere aarde, was een persoon van melanin. Dus een donker getint persoon. Want de functie van melanin, onder andere, een van de functies, is om jou te beschermen van de zonnestralen. Ja, het beschermt je. Hoe donker je huid, hoe sterker de melanin in jou en des te meer jij bestand bent tegen de UV-stralen van de zon. En je wordt er niet ziek van, je sterft er niet van, je krijgt geen huidkanker, zoals het wel het geval is met mensen zonder melanin. Zij kunnen niet te lang in de zon lopen. Laat staan werken. Laat staan wonen zonder echte schaduw. Bedekking, zonder sunlotion. Zelf in sunlotion is er een artificial melanin in verwerkt. Ja? Oké, is a person of melanin, of hue. Oké, dark person. Dan gaan we eens even kijken naar de breakdown of soul. Want het zegt, de eerste man werd een levende ziel. Een levende ziel. Niet een levende man. Maar hij werd een levende ziel. Ruach. In het Jiddisch, Hebreeuws. Ruach. In Kikongo is dat Muanda. Muanda. Zo, de Muanda Semi is de Heilige Geest. Is de apart gezette geest. Heilig betekent apart gezet. So, Muanda Semi is wat wij zeggen dan in Kikongo voor de Heilige Geest. Nou, Muanda, als we de Mu nemen als stamwoord, dan krijgen we van Muanda Mutu of Muntu. En dat woord betekent man. Human of een persoon. Maar het kan ook betekenen hoofd. En dat is natuurlijk afgeleid van de wortel mu. Mu. Dus in Muanda hebben we Mutu, dat is een persoon. Hebben we ook Mutu, wat wil zeggen hoofd. En hoofd symboliseert ook een leider, een prins. Een leider. Ja. Zo, de mens was geschapen als een man om leiding te hebben. Nou, Kanda, als we moe breken, de stamwoord moe, en daar houden we anda, Kanda. Kanda betekent dan familie, familie. Het betekent familie. Kan ook duiden naar een clan of een community, een village, samenleving, gemeenschap. Maar Kanda, daar hebben ze dus Wakanda van gemaakt, als je de film van Black Panther kent. Wat wil zeggen clan, community of familie.
Kan, dat betekent dus familie of een bepaalde stam, een gemeenschap. En het woord anda, in het Latijnse taal wil dat betekenen wandelen. Wandelen. Amen. Wat er dan zegt is dat God schiep de mens en blies zijn levensadem in. En dat is de ruach. In het Kikongo muanda. En de mens werd een levende ziel. Levende ziel. Hij werd een mutu. Hij werd een persoon. Een persoon die moest in autoriteit. Want mutu betekent ook hoofd. En hoofd staat voor een prins of iemand in leiderschap. Zij werd een persoon in leiderschap. En nam deel aan Gods familie. Ja. En was bestemd om te wandelen met God. Met Tatanzambe. Dat is wat je daar ziet. Dat is de breakdown van soul. Wij als levende zielen, levende Muanda. Wij hebben zijn geest in ons ontvangen. En zijn geest brengt ons tot die positie van leiderschap in welke gebieden waar we ook maar getalenteerd zijn. Gifted zijn, geskilled zijn. We maken deel van zijn familie. En we behoren te wandelen met Tatanzambe. Daarom wordt er gezegd in Efesiërs 5. Laten we dat eens lezen. Efesiërs 5 vers 1. Het deel van zijn familie. En we behoren te wandelen met Tatanzambe. Daarom wordt er gezegd in Efesiërs 5. Laten we dat eens lezen. Efesiërs 5 vers 1. Kijk eens hier, Efesiërs 5. Be ye therefore followers of God as dear children. Zie je dat? Dus wees imitators van God. Wees imitators, navolgers van God. Als geliefde kinderen. En wandel in liefde in Christus. As Christ also has loved us. Zie je dat? Wandel. Wees navolgers van Tatanzambe, van Elimo Elohim, als geliefde kinderen en wandel in liefde. Ja? Wandel in. De ruach is Muanda, heel belangrijk. Adam was not created a black man in a degenerated meaning. Wat wil dat zeggen? Simpel zeggen, hij was niet geschapen als een blanke man in een degenererende betekenis. Snap je? Zoals wij het vandaag hebben. De zwarte man was nooit geschapen met de titel of dat naamwoord zwarte man. Hij was simpel geschapen als mutu, als person. Ja? En dat person was een zwarte man. Begrijp goed wat ik zeg. De originele mens ook, vanuit de perspectief van de wetenschap, was een donkere man uit Afrika. De Bijbel leert dit al voor duizenden jaren. De wetenschap komt er achteraan. Ja? Hij was niet geschapen als een zwarte man in een degenererende betekenis zoals we dat vandaag hebben wanneer ze zeggen zwarte of nigger of negro. Negro. Nee, hij was geschapen als een mutu, als een person, als een persoon. En dat persoon was in zijn kleur, in zijn huw, een zwarte man. Ja, maar niet in een denigrerende betekenis. Ook niet in een racistische betekenis. Nee, ook niet in het onderscheiden van wit en zwart. Nee,
Hij was geschapen als een persoon en in zijn huidkleur was hij zwart. Was hij een bruine man. Ja, als een persoon, een heerser, een prins. En bedoeld te wandelen met Tatanzambe. Oké, en dat zie je ook in, volgens mij Genesis 2, wanneer de Bijbel zegt dat toen God in de koelte van de avond in de hof wandelde, riep hij Adam. In Genesis 3 vers, ik hoop dat, Genesis 3 vers 8. Hij riep Adam en zei, Adam, waar ben je? Ja, want zij hoorden het geluid van Tatanzambe, die wandelde in de tuin. En ze vreesden en verstopten zich. Zo, Tatanzambe was gewoon om met Adam te wandelen. Ja, zie je dat? Zij was dat gewend. Het was een normaliteit dat Adam wandelde. Want het was Tatanzambe die Adam onderwees zoals een vader zijn zoon onderwees. Hij gaf hem instructies. Wat mag je wel doen, wat moet je niet doen. Hij gaf hem de geschiedenis van de creatie. Hij toonde hem. Ja. Hij gaf hem bepaalde vrijheid. Ja, om zijn wereld te regeren. Maar Adam moest groeien. Ja, net als alle kinderen, alle zonen, had hij ook die ruimte om te groeien en te ontwikkelen. Maar hij verstopte zich vanwege het feit dat hij dat ene gebod dat Tatanzambe hem had gegeven had overtreden. Nu hoort hij het geluid van Tatanzambe wandelen in Eden, in de tuin, en hij verstopt zich. Maar terecht was hij genoemd de zoon van Zambe, de zoon van God. Terecht, want hij was een zoon van God. En Lucas 3:38 collaboreert met dit en vertelt ons, Adam, de zoon van God. Oké. Nou, de vraag nu is dan, kunnen wij een omschrijving vinden van Elohim, van Tatanzambe in de Bijbel? Is daar een omschrijving van Tatanzambe in de Bijbel dat collaboreert met alles wat we tot nu toe hebben besproken? Want hij heeft de mens geschapen, Adam, de Muntu, heeft hij geschapen naar zijn beeld. Nou kunnen wij een beeld van God vinden in de Bijbel. Een omschrijving van Elohim, van Elimo. Want als die daar is, dan zal het de ware beeld van Adam in zijn voorkomen bevestigen. Het ware beeld van Adam bevestigen. Want zoals het beeld van God is, zo is het beeld van Adam. Zoals het beeld van de Vader is, zo is het beeld van de Zoon. Nou, dat is de vraag. Laten we naar kijken. Ten eerste komen we bij Daniel 7 vers 9. Het zegt, I beheld until thrones were cast down. Tronen werden neergezet. In het NBG. Als ik vanuit het Nederlands lees, dan lees ik meestal vanuit de NBG. Omdat dat toch een vertaling is dat iets meer gericht is uit de grondtekst. Hè? Iets meer gelijk is met de grondtekst. Maar het zegt, terwijl ik bleef toekijken, werden tronen opgesteld en een oude van dagen zette zich neder. Zijn kleed was wit. Zijn kleed was wit als sneeuw en zijn hoofdhaar blank als wol. Zo, het zegt zijn kleed, dat is zijn garment, was wit als sneeuw.
En zijn hoofdhaar blank en wollig. Zijn hoofdhaar blank en wollig. Blank als wol. Zo wollig haar. Wollig haar. Nou, wollig haar. Oké, onthoud het even. Dus wollig haar. Dus God wordt hier gepresenteerd en omschreven door Daniel. Daniel had een visie en hij bleef toekijken, zegt hij. Hij zegt, ik bleef toekijken en ik zag dat tronen werden opgesteld. Ja? Tronen werden opgesteld. Voor wie zijn die tronen? In Openbaringen zien we de 24 oudsten op tronen zitten. Oké? In het boek van Psalm 82 en 89 zien we de hemelse wezens die deel uitmaken van zijn raad. Dat zij God omringen. Kunnen we misschien te maken hebben met hetzelfde entiteiten hier? Ja, dezelfde geestelijke wezens? Maar in ieder geval, tronen werden opgesteld en een oude van dagen zette zich neder. Ja, dus de oude van dagen zat op een troon. Oké. En er waren anderen rondom hem die ook op tronen zaten. Ja, duidelijk hè? En een oordeel zou gaan plaatsvinden natuurlijk. Maar kijk hier. En dan zegt het. Zijn haar was wit als wol. En hij wordt genoemd de oude van dagen. The Ancient of Days. De oude van dagen. Dat is Tatanzambe. Elohim. O Elimo in Congo. Dit is Tatanzambe. Hij is de Allerhoogste. Hij is de Yamanzulu. Hij is de Umpungu. Hoog boven alle hemelen en de Allermachtigste. Hij is de Tatanzambe. De oude van dagen. De schepper. En Daniel omschrijft hem zittend op een troon. En hij heeft kleren aan. Ja. Garment, zijn kleed was wit als sneeuw. En hij omschrijft zijn haar. Hij zegt en zijn hoofdhaar was als wol. Wit als wol. My goodness. Hier hebben we een gedeelte uit het boek van Henoch. Nou, sommigen kunnen zeggen het boek van Henoch is niet geïnspireerd. Dat zijn meningen. Ik heb het boek van Henoch doorgenomen enkele keren. Meerdere keren. En heel veel wat het boek van Henoch te zeggen heeft. Collaboreert met de evangeliën. Matthäus, Marcus, Lucas. Het collaboreert. En zelf Juda, het boek van Juda, citeert uit dit boek. Ja? Zo. Dit is wat het zegt. And there I saw one who had a head of days, and his head was white like wool. Het zegt hier eigenlijk hetzelfde wat we zojuist hebben gelezen. Ook hier Henoch had een visioen. En hij was het aan het bezien, hij was het aan het bekijken. En hij zegt van, hey. En hij geeft ons een omschrijving. Hij zegt hetzelfde, een oude van dagen. Dat is wat hij bedoelt met de head of days. De oude van dagen. Zag ik. En het hoofd en zijn hoofdhaar was wit als wol. Ja, was wit als wol. Oh. Oké.
Oké. Nou, wat is wollig haar? Wollig haar is het type haarstructuur. Oké, is het type haarstructuur dat voorkomt bij negroïde mensen. Oké. Dat is wollig haar. Wat ze ook noemen kroeshaar of kinky haar. Dat is wollig haar. Dus Daniel en Enoch zeggen hier hetzelfde. De oude vandaag die op de troon zit, dat is Tatanzambe, Elohim, o Elimo in Kikongo, heeft haar als wol, wat wil zeggen, hij heeft haar type structuur dat overeenkomt met dat haar type structuur van de zogenaamde negros, negers. Wollig haar, kinky haar, kroeshaar. Dat is wat ze noemen wollig haar. Oké. Laten we kijken naar wat Johannes zegt. De apostel Johannes. In Openbaringen 4 vers 2 en 3. Hij zegt het volgende. Immediately I was in the spirit. And behold, a throne was set in heaven. Nou, zie, ook hier ziet Johannes weer datzelfde beeld. In de hemel. Datzelfde beeld. Hij zegt, tronen werden neergezet. Ja? En er was een troon in de hemel. Zegt hij. En iemand zat op een verheven troon. Er was iemand die zat op een verheven troon. My goodness, my goodness, my goodness. En dan zegt het, and he that sat was to look upon. To look upon. Nou, wat wil dat zeggen, to look upon? To look upon wil zeggen dat hij die erop zat, leek. In zijn voorkomen leek hij op. Dat is wat het zegt. In zijn voorkomen leek hij op een jasper en een sardiensteen. Ja? Dus in zijn voorkomen leek hij op bepaalde stenen die hij dan hier benoemt. Oké. Oké, lezen. Oké, ik zet hem hier even op het boek vertaling. Oké, dan gaan we naar Openbaringen 4. Kijken we even naar vers 2. Op dezelfde moment kwam de geest over mij. Ik zag een troon in de hemel staan en op die troon zat iemand. En hij schitterde als de zuiverste edelsteen, als diamant en sarder. Om de troon, en hij schitterde, zie je dat? Dus hij schitterde als de zuivere steen. Dus hij schitterde. Oké. Waar is de vertaling? Herziende Statenvertaling. En meteen raakte ik in geestvervoering en zie, er stond een troon in de hemel en op de troon zat iemand. Dus iemand zat. Wie is die iemand? De oude vandaag. En hij die daar zat, zag eruit als. Oké. Kijk hier. Hier. Zag eruit als, letterlijk, was in uiterlijk gelijk aan. Mensen. Dus, in uiterlijk was zij gelijk aan de stenen jaspis en sardies. Dat is wat de tekst echt zegt. En dat is wat de zijnotitie die wordt gemaakt vanuit de herziende Statenvertaling. Zag eruit, letterlijk, wil dat zeggen, was in uiterlijk gelijk aan. In uiterlijk gelijk aan. In uiterlijk gelijk aan. Oké.
de jaspis en de sardis steen. Nou, laten we eens kijken dan. Wat is dan de uiterlijk van die sardis steen? Even googelen. Hoe ziet een sardis steen eruit? Hier zien we een sardis steen. Hier zien we een sardis steen. Bruin, roodbruin. Oh, jo. Hier, sardis. Het is allemaal sardisstenen. Ja, allemaal. Kijk. Sardissteen. Onbewerkt sardissteen. Ja, dus bruin. Zoek je dat andere op. De jaspis is precies dezelfde kleur. Ja. Zelfde kleur. Zie je? Ik hoef niet eens verder uit kijken. Zelfde kleur. Hier, bruin. Soms roodachtig. Maar voornamelijk bruin. Oké. Nou, wat wil dat zeggen? Laten we nog één tekst lezen. Nog één tekst. Dat is... Pagina 2. 14, denk ik al. Nee, het was mij al voorbij. 14. Nou, hier. Oké. De laatste tekst hier. Dit is op Openbaringen 1:14. Pratende over de Zoon des Mensen. Oké. Over de Zoon des Mensen. En dan zegt hij, his head and his hairs were white like wool. Dus hij zegt, zijn haren op zijn gezicht, het haar op zijn hoofd, was wit als wol. Dus nogmaals, wollig haar. As white as snow. Zie je? Oké. 15. And his feet like unto fine brass, as if they burned in a furnace. Ja. Zo, zijn voeten waren als koperbrons gebrand in de oven. Nou, koperbrons heeft al een bruine kleur. Een bruine kleur. Dat kan je ook gewoon opzoeken. Maar wanneer het brandt in de oven, dan alles wat je brandt in de oven wordt natuurlijk ook donker. Toch? Nou, als we kijken naar de kleur van koperbrons, zie je dat? Dan zien we ook dat koperbrons een donkere kleur heeft. Is dit de kleur van koperbrons? Koperbrons behang? Laten we even pictures, we zijn op pictures. Koperbrons. De bruine kleur, mensen. Koperbrons. Hier zien we de kleuren van koperbrons. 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 Ja. Zo, ook koperbrons gaat dus ook weer terug naar dat donkere kleur. Zo. Kort samengevat, mensen. Vanuit de Bijbel zijn natuurlijk meerdere teksten die we kunnen aanhalen.
Maar om de video kort te halen en gericht op ons onderwerp, wij hebben dus kunnen zien dat er omschrijvingen is in de Bijbel die God, de oudste vandaag, omschrijft met wollig haar. Ja, dat was ons vraag. Ja, dus de oudste vandaag wordt omschreven met wollig haar, met de bruine kleur in voorkomen, uiterlijk gelijk aan, zoals we hebben gelezen, met de zijnotitie vanuit de herziende statenvertaling. Wollig haar, bruin voorkomen, de zoon des mensen, zijn voeten waren koperbrons als gebrand in de oven. Zo, dat is ook weer donker. Een donker voorkomen op donker uiterlijk, bruin uiterlijk. En daardoor hebben we dus kunnen zien en de vraag beantwoorden van ja, als dat het beeld van God is, dan is Adam in dat beeld geschapen. Een man, een persoon van melanin, ja, dus een persoon van kleur, van melanin, met wollig haar, levend in een plaats, in een geografisch gebied waar veel zon is, maar vanwege zijn melanin is hij beschermd. En hij draagt het beeld van Tatanzambe, van Elohim. Nou, dat was het voor vandaag. Ik dank jullie voor het kijken. Als je het video leerzaam hebt bevonden, geef me een duimpje. Abonneer natuurlijk ook op mijn pagina. Dat zal ik zeer zeker waarderen. Tot de volgende keer. Matondo voor het kijken. Kembo na Tatanzambe. Yamanzulu. Amen. En tot de volgende keer, Bantu familie.